De bewoners van het wenszorgcentrum Bruglekamp in de Westereen zitten van een midje plat voor de televisie. En dat vanwege Prinsendag. Want koning Willem-Alexander sprutst van een midje de troonrede uit in de Grote Kerk in Den Haag. Leden van de Staten-Generaal. Hoewel het juist om de troonrede gaat, binnen de kleden en de hoeden ook altijd weer het praat van de dag. Al maakt het dat net op alle inwoners van Bruglekamp zo volle indruk. Ik zie wel dat ze mooie kleren hebben en ik zie wel dat ze mooie rare woorden op hebben. Maar dat vind ik net zo belangrijk. Nee, dat kan je net zo volle schelen. Ik vind het belangrijker wat ik jaren ken. Ze zegt snel zijn pak wel aan. Ik ga net hier in een week trouwens schoon of in wat dan ook. Maar ik kreeg het idee nog, of ik had er net eerst om toch ook eerlijk ben. De mensen gaan gewoon snel in een pak aan, maar die hoort naar de Staten. Maar de vrouwen hebben vaak al je van die speciale hoeden op. Ja, helemaal gelijk hoor. En heb je nou ook speciale dingen, jonken, hoeden of jurken van de vrouwen? Nou, kan ik net direct zeggen. Nee, het is het nieuwsgierige wat zich brengt. En dat de mensen net together keuren, de koning en de koningin. Maar ik zijn broer bij de vrouw enzovoort. Nou, dat dragen ik jaren wel het reden klein en zo wat in. Dus ja, daar wordt nogal op let. Ik dacht dat het rood was, maar het schijnt oranje te zijn. Ja, als je goed kijkt, klopt inderdaad. Van het merk Nathan. Dat is een van haar favoriete merken. De plan voor het komende jaar binnen intussen duidelijk. Al meidje Matten en Grietje gaan nog wel vragen hoe het nou echt komt met Nederland. We even, nou ja, moet je erop maken. Ik ga je al wat bereiken willen, dan mag je er net uitstappen. En dan denk ik, ja, nou hebben we zo'n zorgen en zo'n probleem hier in Nederland. En dan ben ik net eens zelf net met elkaar. En dat dan de regering dus eruit stapt dat hij net met elkaar eens werkt. Dan kom je er net. Ik vind het wel zwaar leuk. Want ja, wie wil graag wat vestigheid in het leven hebben en dat is er nog net. Ik vind het heel moeilijk. Ja.